Van het zand gaan we terug naar de steen. Daar is in de loop der eeuwen veel van gedolven in Limburg, met mergel als bekendste product. Qua hardheid verliest deze het van een steen waar hij op zich heel veel op lijkt. Hier ligt daar een stukje mergel. Ja, je kan er heel makkelijk in krassen. Dat zie je ook vaker op gebouwen, dat mensen hun naam kerven in het gebouw. Ja, of een hartje. Of een hartje, inderdaad. Ja, precies. Ja, deze schaaf die wordt dan eigenlijk gebruikt om die blok, als die verwerkt is in de muur, om die af te werken. Dus die wordt gemetseld en die is dan niet altijd precies even glad worden geschaafd. Allemaal handwerk? Allemaal handwerk, inderdaad. Ja. Ze komen uit de groeven. Ja. Daar worden de blokken gezaagd in grote maat. Dat noemen ze de stoel. Ja, en maar ze moeten een beetje verfijnd worden. Precies, ja, die worden op maat gezaagd in de zaagwerkplaats. Ja. Ze zijn zelfs zo zacht dat je kunt zagen, dat je gewoon doorheen kunt zagen. Ja. Ik zal even een stukje proberen te zagen. Als boter, hè? Als boter, inderdaad. Dus je kunt je eigenlijk afvragen, zo'n zacht materiaal wordt toch veelvuldig gebruikt om mee te bouwen. Ja, het is toch sterk genoeg dan? Precies, als het in een goede dikte wordt verwerkt en de vochthuishouding is op orde, dus de steen kan nat worden en drogen, dan is het een heel duurzaam goed bouwmateriaal. Zal ik met die zaag anders even de kunradersteen? Ja, dan ben ik alleen bang dat je de tandjes ervan afzaagt. Oké, dus maar niet doen. Nee, dat zal weinig effect uithalen, denk ik. Die blokken die kunnen wel gekapt worden en zo zijn ze ook vaker verwerkt. Iets rondgekapt of in een rechthoek gekapt, zou ik maar zeggen. Ja. Maar ze kunnen ook machinaal gezaagd worden met een steenzaag. Ja. En eventueel ook nog gebroken en dan heb je een hele mooie breukkant die dan aan de zichtzijde verwerkt kan worden. Ja, heb je mooie voorbeelden voor me? Ja, die hebben we. We hebben een mooi voorbeeld van gekapte stenen. Dat kan ik je laten zien. Hier zien we hoe de kunradersteen samen wordt gebruikt met het mergel. Klopt, ja. De kunradersteen die we gezien hebben, die is hier verwerkt. Die is hier redelijk strak gekapt. En dan zie je inderdaad boven de poort in het fronton zie je mergel gebruikt. Dus dat is een strakkere, gladdere steen. Ja, hoe speciaal is het dan in feite? Ja, het is wel bijzonder te zien dat de U-vormige hoeve geheel in kunrad is opgetrokken. En eigenlijk het stijlelement, een beetje het voorname element, is in mergel uitgevoerd. Ja. Als je hier binnenkomt, dan zie je inderdaad een mooie entreemuur van kunradersteen. En daarbovenop ligt een afdekker van mergel. Ja. En er staan ook pinakels op. Pinakels? Dat zijn pijnappels, dennenappels en dan uitgekerfd in mergel. Want in mergel kun je kerven? Precies, kun je mooie sculpturen van maken, omdat het zo zacht is. Ja, dus het ziet er mooi uit en het is stevig? Klopt, ja.